Goedenavond, het is zaterdag 26 oktober en dit is het nieuws van vandaag. In de Westerschelde-tunnel is er elke 4 dagen een pechgeval. De Partij van de Arbeid vindt dat een ongewoon hoog aantal en dringt bij de provincie aan op maatregelen. De afgelopen 3 jaar waren er 323 gevallen van pech en er waren 16 ongelukken. Een stremming van de Westerschelde-tunnel zorgt altijd voor vertraging. De Partij van de Arbeid wil daarom dat weggebruikers gratis door de tunnel moeten rijden als er iets gebeurt. Ook moet bij stremming van de ene buis het verkeer in 2 richtingen door de andere buis kunnen rijden. Net zoals dat bij onderhoudsbeurten gebeurt. Met loeiende sirenes komt de gloednieuwe tankautospuit van de Westkappelse brandweer vanmiddag het dorp ingereden. Uitstappen! Uitstappen! De oude brandweerwagen stamde uit 1989 en was nodig aan vervanging toe. We hebben het zelfs een keer gehad dat we naar een uitdruk moesten en dat de accu leeg was. En dat we met een auto van een van de vrijwilligers de brandweerauto aan moesten slepen op weg naar een uitdruk. Dus ja, dat is in het licht van professionaliteit is dat niet echt gewenst. Maar er waren meer zorgen. Vanwege een personeelstekort konden ze 3 jaar lang niet uitrukken. En er hing zelfs een sluiting van de post boven het hoofd. Ja, eigenlijk frustrerend. Dan weet je dat er een brand is op je dorp. En dat je er zelf niet uit kunt omdat je te weinig personeel hebt. En dan is het toch wel heel jammer dat je iemand anders op je dorp moet laten om een brand te blussen. Maar des te blijer zijn we nu natuurlijk dat we weer op sterkte zijn. Sinds de zomer in de avond-nacht-weekendsituatie en nu ook weer overdag. Dus de veiligheid van het dorp kunnen we hopelijk weer waarborgen. De tankautospuit is ook zodanig ingericht dat er met minder dan 6 man uitgerukt kan worden. Normaal gesproken rukt de brandweer altijd uit met 6. Maar in Zeeland hebben wij geconstateerd dat we steeds minder vrijwilligers krijgen. En dat we graag met 4 mensen ook uit willen rukken bij brand en bij ongevallen. Nou, dat kan met dit voertuig, want er zitten speciale voorzieningen in om dat veilig te doen. En we zijn de eerste regio die dat op deze manier opgelost hebben. Honderden vogels laten zich weer van hun beste kant zien tijdens de jaarlijkse vogeltentoonstelling in IJsendijke. Het is de 40ste keer dat de vogelvereniging Vogelvreugd 79 dit organiseert. Het ging een paar jaar moeizaam omdat de jeugd weinig interesse toonde in de vogels, maar nu gaat het een stuk beter. We hebben ook de laatste tijd weer 2 jeugdleden erbij gekregen, dus daar zijn we heel blij mee. En die zijn ook dol enthousiast, dus dat geeft ook wel moed voor de toekomst. De passie voor vogels heb je vaak van geen vreemde. Mijn opa, mijn zus, die deed dat ook. Toen vroeg mijn opa ooit eens, wil je dit ook doen? En dat vond ik wel leuk. Dat zijn mijn nieuwe vogels, dat zijn zilverbakjes, donkerkleurige zilverbakjes. Het is toch wel een mooi vogeltje, denk ik, een zilverbak. Ik ben er eigenlijk trots op. Vogelschoten, ja, je bent er de hele dag rondom mee bezig. Het verzorgen vind ik leuk. En dat vind ik allemaal leuk, ja. En dat getjilp ook, want u heeft denk ik geen moment rust. Ja, maar dat valt wel mee, dat hoor je om die niet meer, dat getjilp. Vogelliefhebbers kunnen ook morgen de vogels nog bewonderen. De hele dag in het jeugdgebouw van IJsendijke. Heerlijk. Is het lekker? Ja. Zwemmentie. U heeft er misschien nog nooit van gehoord, maar het bestaat. En wel bij zwembad Dolfijn in Nieuwerkerk. Want zwemmen helpt bij van alles. Er zijn heel veel onderzoeken gedaan dat zwemmen gewoon echt heel goed is voor de mensen. Hoe moeilijk iemand ook loopt of beweegt. In het water zie je mensen ontspannen. Ze bewegen makkelijker. Mensen worden er blij van. Eigenlijk is het op alle manieren gewoon hartstikke goed voor je. Zwemmentie is een initiatief van zorgorganisatie Alevo. Samen met verpleegkundigen in opleiding van de Hogeschool Zeeland is het bedacht. De gedachte erachter: bij zwemmen komen beweging, ontspanning en sociaal contact voor ouderen samen. Sinds begin dit jaar zwemmen cliënten van Alevo en Eilandzorg hier elke week. De vrijwilligers merken dat het zwemmen de ouderen goed doet. Hij ligt lekker te genieten. In eerste instantie vindt hij het eng. Maar als hij dan 5 minuutjes in het water is en dan is hij steeds meer zo gaan dobberen. Dus ja, perfect natuurlijk. Zwemmentie is voor mensen met en zonder dementie en is elke maandag.
Een vrouwelijke scheidsrechter en 2 vrouwelijke assistenten bij de wedstrijd van Goes in de 3e divisie in en tegen Barendrecht. Een hele belangrijke wedstrijd voor Goes, want na het vertrek van trainer Ruud Pennings deze week moet er eigenlijk gewonnen worden om aansluiting te houden in de 3e divisie. En dan is het lekker als je snel scoort en dat lukt. De kopbal van Steve Schalkwijk betekent 0-1 en de droomstart voor Goes. In de tweede helft gaat Barendrecht uiteraard op jacht naar de gelijkmaker. Dit is een schot van uitblinker Bakour, maar de redding is van Brian Mulmeester. En al te gevaarlijk wordt Barendrecht daarna eigenlijk niet meer. Ziet ook Arie van der Zouwen, oud-trainer van Kloetingen. Zou hij misschien de nieuwe trainer van Goes worden? Goes krijgt ook nog kans om 0-2 te maken. Dit is Schalkwijk. Prima paasje op Daniel Wissel. Die kan uithalen, maar schiet voorbij het doel van doelman Nick van der Ploeg. Maar de overwinning is voor Goes. We wogen 2 weken achter de rug en ja, goed, dan is dit wel heel lekker om met z'n allen dan nu zo'n overwinning over de streep te trekken. Ja, er is veel gebeurd natuurlijk, dus ik denk dat het beste antwoord dat we konden geven is een overwinning op dit moment. Morgen rood water in de sloot. Deze weerspreuk komt vaak uit, ook vandaag weer. Al gaat het pas vanavond vanuit het westen regenen. We zien het regenfront al naderen, een langgerekt koufront. Daarachter bevindt zich inderdaad koudere lucht. Komende nacht valt er eerst regen. De wind draait naar het noordwesten, neemt na middernacht af, wordt uiteindelijk matig en de temperatuur daalt tot een graad of 10. En morgen overdag komen daar maar 2 graden bij. Even wennen na het behoorlijk warme weer van vandaag. Morgenmiddag wordt het in heel Zeeland een graad of 12. Overigens is dit wel een gangbare maximumtemperatuur voor eind oktober. Noordwestelijke bries, aanvoer van wat bewolking, maar tussendoor zijn er zonnige perioden. En morgen overdag blijft het droog. En ook de eerste dagen van de nieuwe week verlopen droog en rustig. Het wordt nog wat kouder, zeker 's nachts. Maandag en dinsdag wordt het overdag een graad of 12 en woensdag hooguit een graad of 9. Tot zover Zeeland Nu. Wijs ik u alvast even op onze documentaire De Vergeten Slag. Morgenmiddag om 12 en om 4 uur zenden we die uit. De documentaire gaat over de slag om de Schelde. Dat morgen. Ik ben zo meteen alweer bij u terug met het weekoverzicht.